Een 150 Genkse zelfstandigen waren aanwezig op een speciaal netwerkmoment ingericht door Unizo Genk. We zijn hier vandaag in de Seamine, op een schitterende locatie voor een netwerkmoment van Unizo Genk. Wat is er te doen vandaag? We hebben natuurlijk onze keynote-spreker Bjorn Kuipers, die een heel mooi verhaal gaat brengen tussen enerzijds ondernemerschap en anderzijds topsport op het hoogste niveau. En natuurlijk gaan we ook de drie genomineerden bekendmaken die in september gaan strijden voor de ondernemer van het jaar. Economie, ondernemerschap, ik hoop dat er niet te veel collega's van mij in de zaal zitten, maar is in de stad Genk het belangrijkste beleidsdomein dat er is. Veel mensen zullen dat tegen u zeggen, als schip van lokale economie natuurlijk. Maar het is toch belangrijk om even te beseffen wat dat die economie eigenlijk in stad Genk betekent. Meer dan andere Vlaamse steden en gemeenten heeft die economie onze stad getekend tot op de dag van vandaag. We zijn eigenlijk een stad die telkens op de voorgrond heeft gestaan van de verschillende economische evoluties. Het meest voor de hand liggende voorbeeld, daar zitten we vandaag in, dat kent u allemaal, dat zijn de mijnen. Veel welvaart, veel jobs. Maar hij heeft ons ook wel getekend tot op de dag van vandaag. Als het gaat over een zeer divers handels- en horecaaanbod, er zijn weinig steden die zoveel lekkere Italiaanse restaurants hebben als Genk. En het is niet voor niks dat wij het meest noordelijke Italiaanse stad zijn van Europa. Dat is natuurlijk door die mijnen, maar ook de overmaatse infrastructuur. Je denkt toch niet dat wij zomaar treinsporen hebben liggen door heel onze stad, naar Luik, naar Duitsland en zo verder. Dat wij ontsloten zijn via een haven, Albertkanaal, en dat de E313-14, maar ook een overmaatse Oostring en Westring er allemaal zomaar zijn gekomen. Dat heeft te maken gehad met dat ondernemerschap en die economie in onze stad. Maar eerst heb ik nog twee nieuwigheden eigenlijk. We hebben een beetje de boeg omgegooid dit jaar voor deze editie. Voor de eerste keer combineren we die bekendmaking van die drie genomineerden ook met een iets groter event en hebben we een keynote-spreker uitgenodigd. En het feit dat onze zaal, goed, het is de kleine zaal, Schepen in Seamine, en er is nog een grote zaal, dus er is een groeimarge, maar is bijna tot bovenaan gevuld, dat is een teken dat die gastspreker dat een goede keuze was, dat we ook in Genk en omstreken zitten te wachten op topsprekers op boeiende avonden. En we hebben nog een tweede nieuwigheid voor u in petto. We doen nu voor de derde keer deze prijs, deze Genker Ondernemer van het Jaar. De eerste editie werd gewonnen door Bart Himmeleers van het Genker Plantencentrum. Dan hebben we een jaartje moeten overslaan omwille van corona. Vorig jaar was het Olivier Strauven van Wara die met de prijs naar huis ging. En nu voor die derde editie hebben we niet alleen drie genomineerden, maar we gaan in het najaar voor de eerste keer ook een Lifetime Achievement Award uitreiken. Dus die gaan we uitreiken aan een Genkenaar die eigenlijk in zijn hele ondernemerscarrière Genk boven het maaiveld heeft uitgetild en die ook nog eens daarnaast een topondernemer was. Ik begin graag met de eerste en dat is niemand minder dan Gianfranco Ranieri van Ranieri. Ik ben Gianfranco Ranieri, geboren en getogen in Genk, al een tijdje geleden. De meesten kennen mij wel, hoop ik toch, want anders ben ik niet goed bezig. De Italiaanse winkel in Zwaarberg, ik denk dat iedereen die hier aanwezig is dat wel kent. Italiaanse specialiteiten, we hebben juist onze schepen gehoord dat de Italianen een bijdrage hebben geleverd in Genk. Ik maak er deel uit, mijn familie maakt er deel uit van en mijn ouders ook. Voor onze tweede genomineerde, na een topper uit de culinaire en de horecasector, gaan we nu naar een topper uit de IT-sector. Graag uw applaus voor Gwen Klaas van Sanmax. We zijn met het bedrijf gevestigd in Genk-Zuid. We hebben een van de voormalige kantoren van Offitel overgenomen gehad. We zijn een paar jaar op het Dorpark gaan rondzwerven nadat wij van Opglabbeek terug naar Genk gekomen zijn. En met Sanmax bouwen wij eigenlijk websites en webapplicaties voor bedrijven uit het Genkse. Maar ook op nationaal vlak zijn we heel gekend, voornamelijk in de sportsector. We hebben het geluk dat we voor de mooiste voetbalploeg van het land bijna alles mogen doen. En bij gevolg is de beste wielerploeg van de wereld ook klant geworden bij ons, Quickstep. En dat gevolg is dat wij ook nog Lotto Soudal daarna als klant tot ons portefeuille mogen rekenen. Dat zijn heel bekende ondernemingen en sportorganisaties,
Maar daaruit, ja, als ik ga kijken, in het Genkse zijn wij heel actief voor bijvoorbeeld ondernemingen zoals Groep Bruno, Spronken, Stad Genk zelf, met, ik denk, Visit Genk, een van de meest bezochte websites van de stad. Een beetje een Genker ondernemer en voor mij, ik ben zelf van Zoetendaal, ook een klein beetje toch ook een Zoetendaler ondernemer van het jaar. Graag uw applaus voor Christophe en Sanne Lambie van GPS. Het heet nog altijd GPS, dus het is zo dat wij een tweede generatie familiebedrijf zijn. En ja, als broer en zus doen we dat tezamen. We zijn zeer complementair. En ik denk dat dat ook voor een stukje ja, het succes is ja, van GPS. Dus het is zo dat we 4 vestigingen hebben. In Genk natuurlijk, ook in Kortrijk. In Namen en dan ook in Eindhoven. En vanuit die 4 vestigingen, ja, wat we daar doen, is het automatiseren van HR-processen in organisaties. Dus wij zorgen dat alles klaar staat om een efficiënte en een verloning zonder fouten, om dat te bewerkstelligen. Dus we ontzorgen heel veel organisaties van administratieve rompslomp. Ja, zo willen we eigenlijk dat de mensen op de HR-afdeling dat ze terug tijd krijgen om bezig te zijn met de mensen achter de medewerker. Daar werden we getrakteerd op een sales pitch, een sales training door Bjorn Kuipers. En ik moet eerlijk zeggen, ik had toen nog nooit van Bjorn Kuipers gehoord. En ik dacht, oei, een beetje een raar verhaal, een rare man, toch eens opgezocht. En wat bleek? Hij had best wel iets in zijn mars. Ja, en weet je, je zei het is een beetje een rare man. Hè? Dat zei je net, of niet, met aankondiging. Ja. Toch? Ja. Ja, je moet ook wel een beetje raar zijn om scheidsrechter te zijn. En om te veld te staan en daar bezig te zijn om leiding te geven. Maar het heeft me ontzettend veel gebracht. Het was een gave periode. Het was een bijzonder mooie periode. U zag net een momentje tussen mij en Lionel Messi. Ik heb heel lang mogen fluiten op het allermooiste niveau in de Champions League. EK's of WK's, maar ik neem u graag even mee naar één zo'n moment op het WK in Rusland. U kent ongetwijfeld deze speler. En als u die kent en u bent geen voetballiefhebber, dan hebben ze een naam achter op zijn shirt gedrukt. Hebt u enig idee wat deze beste man iedere week mee naar huis neemt als salaris? Ik doe eens een gok. Hoeveel? 500.000 per week. Hoeveel? 400.000. Ja, 400, 500.000, dus op één pot nat. Dit scheelt een tonnetje. Dat is miljoenen. Wat zegt u? Miljoenen. Miljoenen? Ja, dat zijn de 4 in de week inderdaad. 4 in de week en dat zijn er 200 per jaar. En dan heb je te maken met scheidsrechters, heb je te maken met een wereldicoon in het voetbal die nooit geen nee krijgen thuis. Die leven in een andere wereld dan u en ik. Maar wel mee te maken. Ik laat u even een momentje horen in Brazilië, Costa Rica. U hoort de headsetcommunicatie tussen mij en mijn collega's. Hè, mijn mannen met de mannen met de vlag. Hè, de vierde man, maar ook met de VAR. En u hoort op mijn gesprek met Neymar. Luister anders even mee. 60ste minuut, WK, Rusland. In de 60ste minuut. Wacht, stop. Hier was het. Neymar die ligt en hoe zit. En nou, get up, wait. I know, you find each other, I know, just, no, stop it! Neymar, come to me! Stop it! What do you want to do? Want to play or not? Stop it! Defeat the life! Yes! Stop it! Now, zeg. Je kunt je niet afvragen, moet het nou zo? Na de boeiende uiteenzetting van scheidsrechter Kuipers was er nog tijd voor een glaasje en een hapje en vooral om te netwerken, zoals men dat noemt.